Deze week gaan wij het hebben over de proefwerkenweken in het Zweencollege. We gaan aan de mensen vragen hoe ze de eerste dag van de proefwerkenweek vonden. Hoe was de toetsweek voor vandaag? Dat was best wel moeilijk. Biologie en het waren moeilijke vragen waarbij je veel moest nadenken en eigenlijk ook veel kennis moest weten. Heb je goed geleerd? Helaas niet voor deze toets, niet echt. Ja. Hoe was de proefwerkenweek voor vandaag? Ja, het was wel makkelijk. Ik had vandaag MNO en biologie. Heb je er goed voor geleerd? Ja, best wel. Ja. En het is goed gegaan dus. Heeft u ook vroeg proefwerkenweek gehad? Ja, kijk, iedereen kreeg proefwerkweek, alleen misschien was die tijd misschien toch anders dan tegenwoordig. Maar het was net zo spannend, denk ik. Ja. Welk vak vond u het allermoeilijkste toen? Ja, moeilijk. Ik denk misschien alle vakken wel een beetje. Maar als je goed leert, dan komt het vast wel goed, denk ik. Daar zit heel veel in. Heel veel goed voorbereiding. Dan moet het eigenlijk een appeltje-eitje zijn. Hebben uw kinderen ook een proefwerkenweek? Ja, die hebben ook proefwerkweek gehad. Die zijn alle twee al in de 20, dus die zijn alle twee al aan het werken. Momenteel. Die hebben het ook achter de rug. Ja, dat is mooi hè? Dat is mooi toch? Heeft u ook nog een tip voor de jonge kijkers over de proefwerkenweek, die dat ook nog moeten doen? Ja, zeker. Heel goed voorbereiden. En eventueel die iPad even aan de kant. En heel goed de schriften erbij. En de boeken. En dan moet het lukken.